Vroeg begint een zware dag. Toch roep ik opstaan, du moest naar school vandaag. Dank je. Wauw. Zeg, Charlotte, ik heb eigenlijk één vraag aan dich. Wie oud bist du? 10. Ik denk dat ik dich da... Ja, dan mag een applausje gebeuren. Ik denk dat ik dich een medaille verschuldigd ben. Ik heb hem nu niet bij mij, maar die pap heeft ooit aan mij overgedragen dat ik de jongste deelnemer was. Maar volgens mij bist du dat nu. Dus dat Christen ontvangen, oké? Dank je wel. Dank je wel.